Ik stak op mijn waist, is ik nog steeds dat mijn leven contains. Maak ik een fout van verkeerde besluit, verloor ik mezelf en voor allemaal bewijs. Word ik een hero van allemaal wil zijn. Blij op die moon want ik niet aan die space. Ik moet betalen te veel van die reis. Wil ik nou change maar ik turn niet die page. Ik stak op mijn waist. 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 En soms voel het raar dat dingen niet balance. Dan sta ik weer op en fight nog een challenge. Ik kan niet eens meer healie, ik zwaai tegen dimmies. Dan schaal ik mezelf in lesboek aan average. Ik force maar mezelf zodat ik kan die loven. Dit voelt zoals een nightmare, dus hoe kom ik zo? Dan vraag ik mezelf af, is alles zo waste? Verloor ik mijn mind en ik moet dit niet pace. En zij moet determine wat real en wat fake. Of is ze uncertain om dit te gebruiken? En ik zie is hij niet, maar dis waar ik word. Ik kan niet eens fly niet, maar ik ga maar voort. En niemand wil die niet, dus allemaal zijn pad. En zij snij je laat voor jou eigen gat. Ik stak op mijn waist. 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 Is ik nog steeds dat mijn leven contains. Maak ik een fout van verkeerde besluit. Verloor ik mezelf en voor allemaal bewijs. Word ik een hero van allemaal wil zijn. Blij op die moon want ik niet aan die space. Ik moet betalen te veel van die reis. Wil ik nou change maar ik turn niet die page. Ik stak op mijn waist. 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 Ik stak op mijn waist.